Yo mensen, welkom bij deze nieuwe Skywars video. Ja, we gaan weer uploaden. Boing. Dus ja, ik heb een nieuwe mods overleden. Laat even weten wat je daarvan vindt. Ik vind het best wel nice. Ik heb ook wat nieuwe mods geïnstalleerd, zoals Chroma Particles en Block Overlay. Dat vind ik wel nice. En DJ Tasty's shizzle. Want ik kan ook wel Buddy's Coordinates doen, want dat is het eigenlijk gewoon DJ Tasty's mod. Het is eigenlijk gewoon Buddy Coordinates, maar dan de makkelijkere versie ervan. Daarmee bedoel ik, zeg maar. Maar die van DJ Tasty hoef je niet in de config te gaan en zo. Elke keer als je kleur wilt veranderen. Maar ik ben wel zo iemand die vaak de kleuren wilt veranderen. Omdat ik het dan, ja, gewoon mooi hou. En ik speedbuild veel.